Klein insammelje, een lunch daarrieden of kriescadeausmeidje. Middelbare school Impuls uit Kolm zet haar de hele week in voor meesken uit de omjouwing. Op Impuls Kolm hebben we de week voor de kerstvakantie en de week voor de zomervakantie een community week. Dat betekent dat we met elkaar aan de slag gaan voor elkaar en voor anderen. En deze week stond in het thema van armoedebestrijding en eenzaamheid. Met al deze acties sammel je de leerlingen yield in om instanties te stiepjen. Het geld wat we opbrengen met deze Community Week, dat gaat naar de voedselbank en gaat ook naar kinderen die niet zo heel veel geld hebben voor schoolspullen en zo. Het is natuurlijk hartstikke mooi dat we veel geld ophalen voor het goede doel. We hebben Stichting Armoedefonds uitgekozen, de schoolspullenpas van Stichting Armoedefonds. Maar vanuit onze visie op onderwijs vinden we het van belang dat we doen aan talentontwikkeling, dat we burgerschapskills ontwikkelen van onze leerlingen en dat we ze niet alleen binnen het lokaal laten leren, maar ook zeker in en met de wereld om hen heen. De Community Week had troch corona lang op hem wachtje matten. De squalle is dan echt blied dat ze lang om let weer van deze week genietje kunnen. Het geeft echt een goed gevoel. We hebben het natuurlijk afgelopen 2 jaar hebben we het niet kunnen doen. Toen hebben we de Community Week omgedacht naar een talentweek. We hebben hem vooral in de school gehouden. En het is fantastisch om nu weer met partners in de omgeving mooie dingen te kunnen doen voor de omgeving.